eerste keer dat ik die nergens zie, begon te zweven, ik vleeg. Nou, voor een eerste trorrin, ja, dat ging best wel lekker. Ja. Nou ja, wat wel heel mooi is dat we overal in Dokkum eigenlijk zeggen dat mensen gewoon heel enthousiast zijn over de furie. En iedereen die jet het als je zeggen posters hingen in de stad, je zeggen advertenties voorbij komen. Dus ja, je kist er eigenlijk al net meer omheen en dat is wel heel mooi om te zien. We hebben nou voor het eerst alles achter een koor spelen, maar alle koorleden erbij en de doensters wie in de Joet nog net, die repeteren nog op een oorlokaasje. Maar het is heel fijn om alles even achter een koor te zien en nou, voor het eerst op een locatie. Dus het is wel heel inspirerend om te zien wat we er even maatje kunnen naast. Ik viel het schotje van groen als een vulkaan die op barsten staat. Nee, we hebben heel tof gewerkt met z'n vijven en we zijn echt dat script ingedoken en in de schuur bij Nienke thuis geweldig gerepeteerd. En ja, dan begin je echt zo samen die mensen te zien groeien en dat verhaal begint ineens te ontstaan. En als je dat dan vandaag in die locatie doet, ja, dan begint het wel te kriebelen. Dus we hebben echt wel goede zin om na de zomer alles bij elkaar te brengen. Er is al bijna een dag uitverkocht. Daarom hebben we al een extra voorstelling na 15 september. Ja, en dat is dat terug gaat, waar weet wat er nog komen gaat, hoeveel voorstellingen er nog meer komen.